Deze nieuwsuitzending is net als zo'n nieuwsuitzending van Alan Watt. Van cuttingthroughthematrix.com. Dat is mijn bronvermelding. Ik heb Alan Watt niet betrapt op leugens. Hij weet goed en waar het om gaat is dat de rulers, de heersers, dat is Babylon, dat weet Alan Watt. En Babylon is er naar op zoek om de band tussen de vader, de biologische, sociologische vader en zijn kind te verbreken. In mijn geval is dat gelukt. Ik heb geen band meer met mijn dochter. Over. Haar moeder heeft gewonnen. Met hulp van de communistisch-katholieke overheid. Nou, dan mag ze fijn bij de moeder gaan zitten. I don't care. Ik heb het geprobeerd om haar de schoonheid, de fijnzinnigheid, om die kant op te krijgen. En die moeder is grof. Die moeder heeft haar broer laten vermoorden. En mijn dochter heeft daar geen enkele moeite mee. Die blijft daar, bij die moordenaar. Haar moeder heeft ook gelogen. Vet man. Jezus. Neuken buiten het huwelijk. Ja, natuurlijk. En mijn dochter, ja, die zegt van papa, doe er niet zo moeilijk over. Zij is lekker wezen neuken. Ze heeft lekker de kut laten oprekken. En jij hebt dat niet gedaan. Had je dat maar wel moeten doen. Ja. Dat er vaker moeten neuken. Dat zal mijn dochter zeggen. Het is allemaal mijn schuld. Het punt is dat neuken is leuk, maar het is ook een soort van gym, hè. Elke dag een potje schaak, dat kan ik wel. Maar elke dag neuken, ja, sorry hoor. Maar mijn dochter nemen dat kwalijk. Want mijn moeder ging neuken met... Die man heet Peter Bosman. Op zijn Indonesisch is dat... Pier Orangutang. Peter Bosman. En dat is mijn schuld. Omdat ik haar te weinig geneukt heb of zo. Ik weet niet waar mijn dochter mee bezig is. Ik snap haar niet meer. It's a bye-bye monkey. Is dat erg voor mij? Nou, helemaal niet. Nu weet ik tenminste waar die frictie vandaan kwam. Zij vindt het niet erg dat mijn tweede kind vermoord is. Alleen vindt ze het wel erg dat je het erover hebt. Dus dat haar broer vermoord is, vindt ze niet erg. Op voorwaarde dat er niet over gesproken wordt. Want degene die erover spreekt, die is de lul. Dat doet me ongelooflijk sterk denken aan dat decreet wat afgekondigd is door de katholieke kerk. En mijn dochter is katholiek, want die is atheïstisch. Dus katholiek. Ja, maar Perry, hoe kan je nou zeggen dat atheïsme katholicisme is? Moet ik daar... zal ik er even op ingaan? Het zit als volgt.
De oorzaak van het bestaan komt van 1 of 0. Je mag hem 0 noemen of 1. De mooiste is 0, taalkundig gesproken. Dan haak ik in met Martin Heidegger, die Duitse schrijver. Waarom is de oorzaak van bestaan iets? Waarom niet niets? En niets is nul, of niet? Ja, maar Perry, nu ga je wiskundig lopen doen en daar hou ik niet van. Ja, ja, hallo, homo. Iemand vraagt aan jou, hoeveel appels heb jij in je koelkast? En dan zeg je, nou, geen. Nul betekent dat. Iemand vraagt aan jou, hoeveel bananen heb je in je koelkast? En dan zeg je, nou, geen. Nul dus. Dat is de oorzaak van alles. God dus. Want God is niets en daarmee is God alles. Ja, het is moeilijk te begrijpen. Om te weten dat dat wat in de Bijbel staat, dat dat klopt. You get? Nou, mijn dochter die heeft dus mij verteld dat ze op de hoogte is van de moord op mijn tweede kind. En ze heeft nooit een jota daarover gesproken. Want daar mag je het niet over hebben dat de moeder van mijn kind gemoord heeft. Dat schuiven we onder het tapijt. Hé, hey, dankjewel. Ja, wist ik veel. Ik zag mijn dochter als een mens. En ik vond dat zij verdiende om te leren lezen, te leren rekenen, te leren zwemmen, te leren fietsen. Ik vond dat ze dat verdiende. Want ik had geld. En wat is het resultaat? Ja, helemaal niks. Mijn dochter is ontzettend boos geworden over het feit dat ik een Facebook-post heb gedaan, waarin ik verkondigde dat ik op de hoogte ben en nog steeds pijn heb van het feit dat mijn tweede kind door haar moeder is vermoord. En zij blijft lekker bij de moeder en ze zegt tegen mij, je moet je bek houden. Want dat geeft alleen maar ruzie, toestanden waar ik nog woon bij die moordenaar. Dus ik moet mijn bek houden. Ik heb te graag gezegd, oké, ik bel je niet meer. Is het klaar? Geen Facebook, geen e-mail, geen telefoon, geen sms, helemaal niks meer. Ik wacht langzaam af dat jij mij een keer belt. Ja, hou er rekening mee hoor, met die bitches. Enorme puinhoop. En hoe komt dat? Ja, dat komt door Game of Thrones. En Netflix in het algemeen. En al die vrouwen die denken dat ze helemaal de wereld hebben. Want de communistische overheidsregering, de katholieken, die ondersteunt de vrouwen. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en tot in het uur van onze dood. Amen. Smeerlappen. Nou goed, mijn dochter is katholiek. Ja. Nee, zoals ik ben atheïstisch. Ja, homo. Dan ben je katholiek. Dan ben je heidens.
En heidenen, ja, hoe krijg je heidenen tot het geloof? Dat kan helemaal niet. Als die heidenen één keer geneukt hebben en het plezier van de seks hebben ervaren, denk ik van, oh, dat was wel lekker. Dat gaat niet worden, hoor. No way, Jose. Of Jose. Geen weg. No way. Ben je helemaal maf geworden? Ja, maar Piggy, waarom heb je dan die moeder zwanger gemaakt? Nou, dat was per ongeluk. Van mijn kant. Van haar kant was het opzettelijk. Zij heeft dat met opzet veroorzaakt. Want ze dacht, als ik nou dat sperma van Perry Franciscus Martinez Winkel in mijn kut laat spuiten, dan komt daar een kind uit en dan gaat hij voor dat kind zorgen en een ik eet mee. Jezus, mijn Christus. Dat is een mooie boel met jullie. Mijn moeder die zei nog tegen mij, waarom ging ze neuken met Peter Bosman? Ik zei tegen mijn moeder, ja, vraag het aan haar. Waarom vraag je dat aan mij? En denk je dat mijn moeder, de moeder van mijn kind, heeft opgebeld met de vraag, waarom ging je neuken met Peter Bosman? Nee, natuurlijk niet. Want mijn moeder is ook zo'n kut homo in de slechte zin van het woord. En mijn dochter zei ook nog tegen mij, ja, je zit te zeuren over oma. Daar bedoelde ze mijn moeder mee. Ja, natuurlijk. Dat is een leugenaar. Die vindt alles best. Die snapt niet. Je hebt van die mensen, zoals ik. Hè? En ik waardeer aandacht. Als ik aandacht zie, heb ik aandacht. Er zijn ook die aandachtsloze mensen. Die hebben geen aandacht. Ja, kill de mofo's. Wat heb je eraan? Zo'n moeder van mijn kind die mijn tweede kind laat vermoorden? Ja, halleluja, prijs de Heer. En ik na 10 jaar tijd, nadat mijn tweede kind vermoord was, 1 Facebook post op een belachelijk verhaal van de moeder van mijn kind. En die post is verwijderd door die moeder. Van, kijk, het leven is dat je zo grappig mogelijk doet, terwijl er echt grote shitzooi aan de gang is. Maar dan blijven we wel lachen met stomme woorden. Het ging me echt te ver. Hè? Het schoot mij in het verkeerde keelgat. En nu heb ik dan ruzie met mijn dochter, dat ze zegt, ik wil jou niet meer zien. Want jij hebt op Facebook duidelijk gemaakt dat mijn moeder mijn broer heeft vermoord. En dat was in het geheim. En zo dient het te blijven. Nee. Als je moordt, heb je gemoord. Heb je een mens gedood. En in dit geval ging het om haar broer. Van mijn kind, dus mijn tweede kind, die was onschuldig. En een onschuldig mens is vermoord. Maar daar mag je het niet over hebben, hè? Nee, volgens mijn dochter niet. Nou, bye-bye. Ga toch weg. Maar trouwens, ik ga weg. Want ik wil niet meer omgaan met een mensheid die moord goedkeurt, accepteert. Ja, de ene moeder die laat het kind gebaren worden. En de andere moeder die zegt, snijd het maar in stukken. En het is een kwestie van cultuur.
Ik heb er niks aan toe te voegen. Helemaal niks. Het blijft moord. En zij woont bij die moordenaar. En een happy jongen? Ja, want ze heeft door mij een IQ van boven de 120. Dus zij scoort wel. Ze gaat in de pedagogische hulpverlening een beetje bejaarden in de rond te rijden op een rolstoel voor 1400 euro in de maand. Ze had naar het gymnasium gemoeten. Maar dat, ja, die moeder van haar, die houdt er niet van, hè, van kennis. Want dan zou mijn dochter erachter kunnen komen dat zij een moordenaar is. En dat ze nooit meer om wil gaan met die moordenaar. Dus die moordenaars, die houden van geheimheid. She goes fuck herself. Mijn dochter bedoel ik dan. Want die moeder, daar ben ik al lang mee klaar. Vuile parasiet dat ze is. En mij beloven, ja, ik doe monogaam. En dan 4 jaar later zeggen van, ja, ik heb nog even over nagedacht. Maar ik ga toch even mijn kutje op laten rekken door Peter Bosman. En mijn dochter doet daaraan mee. Die vindt dat helemaal oké. Ja, dan ben ik toch. Wat wil ik dan? Met die mensen omgaan? Ik dacht het niet. Nou, dat komt door die. Het is Ellen Watt, hè? Het is een programma. Het programma, of de agenda, is dat kinderen een minachting krijgen voor vaders. Mijn vader was een klootzak, want dat zegt mijn moeder. Mijn vader was een klootzak, want dat zegt mijn moeder. Mijn vader was een klootzak, want dat zegt mijn moeder. Dat was 3 keer, of niet? Ja, en die mensen gaan allemaal door. Ja, die zijn niet levend. Punt. Niet levend. Dus dat maakt niet uit dat ze sterven. Want je gaat toch niet rouwen over iemand die dood was en zijn lichaam ging dood. Ha, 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 ha. Ja, dan gaan we broodjes eten. Flikker op, man. Je bent een moordenaar. Dus mijn dochter is een moordenaar. Want zij gaat om met een moordenaar. Zij heeft respect voor de moordenaar en geen respect voor mij. Ja, wat moet ik er aan toevoegen? Dit is echt gebeurd, hè? Dit is geen grapje. Dit is geen geintje. Ben je hem af? Ik zeg het zoals het is. En jullie homo's hebben daar een beetje rekening mee te houden. Dat er een andere homo is, te weten Perry Franciscus Martinez Winkel, die bezwaar maakt tegen moorden. Mijn moeder ook, hè. Dat was een dode herdenking. 2 minuten stilte. Terwijl er een oorlog gaande was in Irak. Ja, kan je mij pissed off krijgen? Kijk, ik ben logisch. Ik denk na. En dat moeten jullie ook leren. Om na te denken. Dat het een beetje rarertje is. Om doden te gaan herdenken. Terwijl er een oorlog is. In Irak. Met bommen.
Nee, dat is een samensweringstheorie. Er is nooit iemand gestorven in Irak of Iran. Helemaal niet waar. En ook in Syrië. Helemaal geen doden. Dat is alleen maar internet conspiracy theorie. Jullie homo's! In de slechte zin van het woord. Dus ik zei tegen mijn moeder, want ik was tijdens de dodenherdenking, liep ik over het kerkplein met die godverkuttese kutkerk. En dan stonden ze de doden te herdenken, terwijl de bommen vielen op Irak. En mijn moeder zei, ja, maar dat is toch mooi? Want dan krijg je nieuwe doden en die gaan we dan ook herdenken. Ik weet niet wat God met jullie aan wil. God heeft jullie geschapen naar zijn evenbeeld. En jullie willen doden herdenken. En daarvoor heb je oorlog nodig om de doden te herdenken. En dat zeg ik later tegen mijn moeder, want dat zei hij toen. En toen zei mijn moeder natuurlijk, nou, dat weet ik niet meer. Nee, een Teletubby in La La Land. Ik ben klaar met de mensen. Ik ga zo dadelijk als ik doodga, zeg ik tegen God, we heffen het nieuwe convenant op, tijdelijk. En een zondvloed? Of vuur en zwavel? Of kankertherapie? Want dat schijnt ook dat schijnt heel succesvol te zijn, hoor. Dus je hebt kanker en dan ga je naar het allopathische gebeuren toe. Allopathie, dat is de contraire, de tegenoverstand. Contraire is een Nederlands woord. Van homeopathie. Dan ga je naar de allopaten toe. Krijg je een langzame dood. Al je haar valt uit. En nou, al die andere meuk. Uiteindelijk bezwijk je aan de chemicaliën. Ja, doe dat dan maar. Is dat de bedoeling van God? Om ons allemaal langzaam te laten sterven aan de behandeling van kanker? Of iets anders? Mijn dochter zei ook nog tegen mij, ja, jij doet vervelend over oma. Dat is mijn moeder. Ja, die is drugs. Een drugsgebruiker. Ik ben daar geweest. Bij het ontbijt, bij de lunch, bij het avondeten. Allemaal pillen naar binnen. Ja, waar is dat mens mee bezig? Behalve dat ze mij heeft lopen pesten. Ja, maar je moet liever doen tegen je moeder. Ja, maar waarom? Waarom? Nou, jouw moeder heeft jou tijdelijk verboden om boeken te lezen. Sorry? Is dat de taak van een moeder? Om het kind te verbieden om boeken te lezen? Ja, maar je moeder heeft nog andere dingen gedaan. En die waren ook heel positief, want die verbood jou om met je hengel nutteloos aan de vijver te zitten. En dan keek jij uren naar je dobber en je ving geen enkele vis. Dus dat moest verboden worden. Snap je dat, Perrie? Als jij geen vissen vangt, ja, dan mag het niet. Mij werd verboden om een boek te lezen en ik mocht ook niet vissen. En dan verlangt mijn dochter van mij dat ik vriendelijk spreek over mijn moeder. Nee, ik dacht even niet. Ja, so be it. En nu weet ik het tenminste. Mijn dochter heeft geen respect voor mij.
Geen enkel. Dat is cool, man. Ja, dat is toch cool? Nu weet ik het. Want ik vroeg me al die tijd al af, waarom doe je zo irritant? Maar nu weet ik het. Zij heeft geen respect voor mij. En dat heb ik in principe niet nodig. Maar in het geval van mijn kind... Ja, maar papa, mama heeft gezegd dat jij een klootzak bent. En dat geloof ik. Nou, lieve mijn kind... Jouw moeder heeft jouw broer laten vermoorden. Ja, maar papa, dat vind ik een negatief verhaal. Nee, lieve kind, dat is positief, want het is waar. Jouw moeder is naar Den Haag gegaan met jouw broer in haar buik... en jouw broer was 3,5 maand aan het groeien. En die heeft ze laten vermoorden... En toen ik jouw moeder vroeg of jouw broer verdoofd is geweest voordat de scalpel ging snijden, toen werd jouw moeder boos. Want wat is dat voor een belachelijke vraag? Iets wat in mijn buik zit is van mij en dat net als een rat en dat maakt niet uit dat dat een mens is. Als ik er geen zin in heb, laat ik het wegsnijden. Dus bij deze, ja, weet dat mijn dochter daarmee akkoord gaat. Ze heeft ook gezegd, ik wil geen kinderen baren. Dus ja, stop met seks met haar. Beetje hallo, zo. Een spaarroodje voor de kopen. Laat hem maar praten en aan het einde van de avond ga je naar je eigen huis. Maar stop niet je pik in haar kut. Want zij leeft met een moordenaar. Ja, dus Ellen Watt, allemaal lekker relaxed. Maar dan wel het persoonlijke leven. Ellen Watt is meer... van cuttingthroughthematrix.com. Hè? Maar Ellen Watt is meer van de algemene ellende. Ik ben dan van de persoonlijke ellende. Watch out for the bitches. Je mag geen moord plegen. Punt. En de gedachte van mijn dochter dat haar moeder het recht had om Philemon, want zo heette die, er was een jongen, Philemon, om Philemon te laten vermoorden. Mijn dochter vindt dat toegestaan. En ik moet er niet over zeuren, het moet geheim blijven. Jezus, ja, pas op voor haar, hoor. Voor mijn dochter. De moeder van mijn dochter, die is nu, ik ben bijna 60, zij is bijna 50. Ziet er niet meer zo dinges uit. Die heeft make-up nodig en hairspray. Maar mijn dochter ziet er mooi uit. Neuk haar niet. Te dom voor woorden. Ze heeft een IQ van 120. Te dom voor woorden. Zij snapt niet, mijn dochter snapt niet, dat moord dodelijk is. En dat mag niet. Je mag niet doden.
Ja, moeder. Wij hadden seks elke week. Op zondagochtend of zo. Soms een keertje op donderdagavond. Voor een nieuw kind. Een nieuw mens. Haar moeder heeft dat nieuwe mens laten vermoorden. Dat was onschuldig. Filemon heeft nooit iets fout gedaan. Hij schopte in haar buik. Maar dat was niet lullig bedoeld. Ik heb die buik van de moeder van mijn kind omhoog zien komen. En ik dacht van ja, dat is... Er zit een mens in die buik. En die schopt. Dat was een jongen. En die moeder had zoiets van... Ja, wat een geschop in mijn buik. Snijden met die handel. Dat is moord. En mijn dochter die vindt dat... Ja, dat mocht ze gewoon doen. Zij wilde haar broer niet ontmoeten. Ze wil mij niet ontmoeten. Ze wil helemaal niks. Dus blijf weg uit de buurt van mijn dochter. Want ze ziet er mooi uit. Ze heeft lange benen, goede tieten en mooi haar. Blijf uit haar buurt. Niet mee omgaan. Ik doe het ook niet meer. Ik ga het goede voorbeeld geven. Ik bel haar niet meer op. Ik ga haar niet meer sms'en. Niet meer e-mailen. Geen Facebookjes. Ze bekijkt het maar. En ik wil de sleutels terug. Want ze heeft nog sleutels van mijn woning. Die wil ik terug. Ze heeft nog spullen van mij. Een Mackie mengtafel. Een aantal microfoons. En een Macintosh van 19 inch, die oude machine. Die 19 inch laptop. Terug met die map. Ik ben er klaar mee. Mijn moeder hoef ik ook niet meer hier over de vloer. Want die gelooft in oorlog. Want dan kan je dodenherdenking gaan doen. En dat is leuk. Want dan hebben we 2 minuten stilte voor de doden. En dan moet je een nieuwe oorlog maken voor nieuwe doden. Gadverdamme. Arthur Schopenhauer heeft gezegd... Er is geen vrouw die deugt. Ik beaam. Oftewel Amon. Ze stellen niks voor. En hebben een grote mond, zijn dominant, lopen de hele tijd te schreeuwen, met deuren te slaan. You go fuck your own A-hole. Als mensen die kant op willen gaan, ik wil het best. Ik ben toch bijna 60 man. Ik mag morgen doodgaan. Denk je dat God daarover treurt? Ik denk het niet. Dat is mijn persoonlijke gedachte. Mijn subjectieve werkelijkheid. Mijn subjectieve waarheid. God gaat er niet over huilen. Jullie stelletje dombo's. Zo'n mooie uitzending, vind je? Voor mijn kind heb ik echt... sorry dat ik echt zei. Mijn kind heb ik opgevoed. Met als resultaat helemaal niks.
Is dat mijn schuld? Nee, helemaal niet. Ik heb haar opgevoed. En het werd niks. Je kan als Rembrandt beginnen met schilderen. En dan denk je, ja, het is eigenlijk niet... het mislukt. Ja, wegflikkeren dat schilderij. Dus mijn kind mag gewoon in de vuilnisbak. Haar moeder heeft ook de poes laten vermoorden. De poes die ik op straat gevonden had. En aan mijn kind gegeven heb. Dit is jouw poes. Dat was een raskat. Op straat gevonden. Mijn dochter heeft er geen respect voor. Ja, dan niet. Dan was het allemaal voor niks. Nou en? What do I care? Ik ga toch dood. En mijn oordeel naar God is... kill the mofo's. Gewoon, kom op, overnieuw. Gewoon een beetje... heel veel dooien. Allemaal bloed, Netflix. Hak de armen eraf, hak de benen eraf. En dan als laatste de kop eraf. Meer heb ik niet te zeggen hoor. Jullie zijn zo stupide. Luister naar Alan Watt. Met cuttingthroughthematrix.com. Jullie zijn te slecht om te leven. Ik zou willen zeggen, de laatste oproep. Ja. Ik denk dat de ellende nog wel even doorgaat. Voor hetzelfde geld... mijn dochter wordt zwanger en dan wordt ze net zo'n kutmoeder als de eigen moeder is. Ah, so be it. Niet mijn schuld. Ik heb mijn dochter leren lezen, ik heb haar leren rekenen, ik heb haar alles gedaan... En dit is het resultaat. Ja, papa, je moet niet zeuren over het feit dat de moeder dat die mijn broertje heeft laten vermoorden, want dat was noodzakelijk. Hey, mijn dochter die kan zichzelf in de anus gaan neuken. Dus compleet klaar. Alles klaar, commissar. Ja, inderdaad. Geen medelijden. De oude tijden komen terug. Numeri 31. Van kill the bitches. Wat denken ze wel niet? Dat ze mogen moorden... Ja, want dat mens dat zat in mijn buik. En in mijn buik bepaal ik wie er mag leven en wie er vermoord wordt. Jezus, homo. Geen medelijden. Dat is een daad, hè, die die moeder heeft gedaan... Door mijn tweede kind in stukken te laten snijden in Den Haag. Dat is gedaan. Dat is taal. Dat is een uiting van jouw wezenlijkheid. Dus ik wil mijn dochter nooit meer zien. Helemaal totaal klaar mee. Als jij een alliantie aangaat met wat ik noem de antichrist... It's a goner, baby. En anders is het niet.
begrijp mij goed. Ja, mooi hè. Het leven. Al die idioten. Die mensen vermoorden. Die mensen die houden van het moorden. Het vermoorden van mensen. En dan gaan ze de doden herdenken. Jezus heeft geen zin gehad. Het leven, Jezus heeft gezegd, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Dat heeft geen zin gehad. Ik ga tegen God zeggen, schaf de wereld af, doe de zon uit. En als de zon uitgaat, dan stopt deze wereld, of niet? Praat ik Frans? Dat ga ik tegen God zeggen. Stop ermee. De mensen zijn te idioot voor woord. In ieder geval de mensen in mijn omgeving. Behalve ja, een aantal. Maar dat zijn er zo weinig. Dan praat je over 0,2 promiel. En de rest is compleet idioot. Die wil dodenherdenking gaan doen. En pas op voor mijn dochter. Want ik heb haar in vol vertrouwen van alles geleerd. Zij is smart op zijn Engels. Hè? Slim. En heeft geen enkel moraal. Pas op voor haar. Als jij een vrouw ontmoet in het café of whatever, moet je vragen, ben jij de dochter, de eerstgeborene van Perry Winkel? Als die vrouw ja zegt, dan weet je dat het mijn dochter is en dat je uit haar buurt moet blijven. En dan kan je tegen inbrengen van ja, maar Perry, dat is dan jouw schuld, want jij hebt haar niet goed opgevoed. Ik heb haar goed opgevoed als vader. Maar zij, Nina, zij snapt niet van het leven. Zij is dood. En poept en whatever, ademhalen en zo. Maar ze is dood. Ze zei ook nog tegen mij van ja, dat gezeur van jou over jouw moeder. Ja, maar mijn moeder is een... Ja, haar eigen moeder heeft mijn tweede kind laten vermoorden. Daar mag ik niet over zeuren. Dat moet ik accepteren. Maar mijn eigen moeder, dat moet je even leren kennen. Ik hou niet van mijn moeder. Punt. Ik ben christen, hè? Ik ben geen satanist. Ik hou niet van iedereen. Daar wordt de christenen verweten dat ze alleen maar houden van bepaalde mensen. Namelijk mensen die niet moorden. Als iemand niet moordt, niet doodt, niet beledigend persoonlijk dingen spreekt. Die mensen hou ik van. Van dat soort mensen hou ik. En de rest kan mij mijn rug op. En mijn dochter accepteert dat niet? Oké.
mag ze meedoen met de moordenaars. Go ahead and knock yourself out. Ik kan daar niks aan doen. Ik heb haar leren opgedreund. Ik heb haar alles geleerd. Ze heeft een IQ van 130. En pas op voor haar. Geen moraal. En het is misschien jammer. Maar ik weet het niet of dat wel jammer is. Want haar moeder is een leugenaar. Een moordenaar. Wat heeft ze nog meer gedaan? Liegen en moorden. Dat is het belangrijkste. Ze heeft die poes vermoord. Ze heeft 3 poesen vermoord. Ja, ga lekker je gang, mijn kind. En jullie ook, dat je dat snapt. Dat die, in dit geval een vrouw, die zijn er. En leven. Poepen, piesen, willen leuke dingen doen. En voor de rest kan iedereen hun rug op. Oké. So be it. Is het mijn schuld? Nee, helemaal niet. Kom je erbij? Heb ik mijn best gedaan? Ja, dat weet ik niet. Heb ik het geprobeerd? Ja. Ik heb mijn dochter willen laten zien dat je respect dient te hebben voor leven. Maar ja, als je zo'n moeder hebt, de moeder van mijn kind, die geen respect heeft voor leven, dan zit mijn dochter zo te twijfelen van ja, moet je respect hebben voor leven, zoals mijn vader zegt, Perry? Of dien je geen respect te hebben voor leven, zoals mijn moeder zegt? En zij twijfelen. En ze heeft gekozen voor haar moeder. Oké. Is best. God is de zaaier. Ik dacht dat ik een kind ter wereld zou brengen. In zou leiden in de gevoeligheid, de creativiteit, al die relaxedheid. Ja, die moeder zit er tegenin te kakelen. Maar je vader is de klootzak. Je vader is namelijk een slecht mens. En die maakt andere mensen ziek. Dat heeft die moeder tegen mijn kind verteld. Dus die gaat niet meer met mij om. Die gaat heel sceptisch met mij om. Oh, papa, bel jij? Oh, dan weet ik nu al dat het dat kan gevaarlijk worden. Dat is even een rapport, een verslag van het strijdtoneel. Dat je het even weet. Dus jij als man, pas op waar jij je pik in stopt. En beter van niet, gewoon 0 kinderen per vrouw. Want dit heeft geen zin. Wij blanken, wij gaan door voor de meest intellectuele op alle fronten. En die Chinezen die schuiven ons voorbij in de IQ-test. Maar die IQ-test hebben wij verzonnen, of niet? Ja? Wij, de blanken, hebben de IQ-test verzonnen. En de Chinezen die scoren 120. Gemiddeld of 110. Zo. Maar het zegt niks. In de Bijbel staat: al wist ik nog zo en zoveel, maar ik had de liefde niet.
ik waren niets. En al die mensen die de Bijbel verachten, zoals mijn kind en haar moeder. Ja, you go fuck yourself. Namens God, hè, zeg ik dat even. You go fuck yourself. Hoe durf je het woord van de Heer te minachten? Ja, maar ik ga een leuke baan krijgen en dan krijg ik geld. En... ja, dat is helaas. Ik heb een fout checkje gedraaid. Dat is nou een... moet ik even repareren. Kijken of dat lukt. Het is erg. Het is best verschrikkelijk. En wat erger is, is dat jullie niet begrijpen waar ik het over heb. Dat is de grootste ramp die je maar kan voorstellen. En jullie hebben niet zo'n begrip. Jullie denken, ja, maar Perry, dat is jouw geval. Nee, het is niet mijn geval. Ga maar naar Alan Watt luisteren. Van cuttingthroughthematrix.com. En hou die bitches onder de duim. Het is mij niet gelukt in het geval van de moeder van mijn kind. Die ging buiten de deur neuken. Ze had beloofd voor monogamie. En zij zei van ja, ik ben nog steeds monogaam, maar dan serieel. Serieel. Die kuthomo waar ik mijn pik in gestoken heb en de verantwoordelijkheid kreeg over mijn kind, dat ik elke dag de afwas moest doen, 6 dagen in de week moest ik het ontbijt maken, 4 dagen in de week het avondeten en dan dubbel zoveel of 3-dubbel zoveel euro's naar binnen brengen. Ik had het nooit moeten doen, man. Wat een homo was ik. In de slechte zin van het woord, hè. Echt een kuthomo in de slechte zin van het woord. Ik had het nooit moeten doen. Schande over mij. Ik had haar vertrouwd. Ik heb die moeder vertrouwd. Dat had ik niet moeten doen. En jullie ook niet. Dus, hè? Je kan leren van mijn fouten. Ik heb die fout gemaakt. Christus heeft gezegd: de zachtmoedigen zullen deze aarde beërven. Zachtmoedigheid is dat of is het. En je hebt die harde persoonlijkheden, zoals de moeder van mijn kind, die heeft tegen mij gezegd toen mijn kind 3 jaar, dan zei die moeder tegen mij: jij doet wat ik zeg, anders zorg ik ervoor dat jij jouw kind nooit meer ziet. En nu denk ik, mooi zo, weg met dat kind. Ik heb voor haar macaroni gemaakt en wat heb ik nog meer gemaakt? Alles eten, koken, tosties met ketchup. En ik heb de kleren gewassen. En voor wat?
Ik had haar beter nooit meer kunnen zien. Ik had toen mijn kind 3 was, had ik tegen die moeder moeten zeggen van oké, it's a deal. Ik ga namelijk niet doen wat jij zegt. En jij gaat ervoor zorgen dat ik mijn dochter nooit meer zie. Dat had ik toen moeten zeggen. Maar niet gedaan. Uit medelijden met mijn kind. Maar waarom? Waarom had ik medelijden met mijn kind? Omdat zij stupide is? Jezus mijn Christus. Hey, alle mensen mogen wat mij betreft, dat ga ik tegen God zeggen, hou er maar mee op. Het was een leuk idee, maar stop er maar mee. Ze zijn allemaal infidels. Ze geloven niet in jouw woord, God. Als ik doodga, mag ik spreken tegen God, of niet? Huh? Want in de beginnen schiep God hemel en aarde. En als mijn aardheid voorbij is, omdat ik dood ben, wat blijft er dan over? Heb ik nog een laatste gesprek? Ik denk het wel. En kan ik God in de ogen kijken? Ik denk het wel. Dan zeg ik, hallo pap, het is niet allemaal goed gegaan, maar ik heb het wel geprobeerd. Ik heb mijn dochter leren lezen, ik heb mijn dochter leren rekenen, ik heb mijn dochter leren fietsen, ik heb mijn dochter leren zwemmen. Ik heb haar goniometrie geleerd, de stelling van Pythagoras heb ik haar geleerd. Ik heb haar leren muziek spelen, zowel gitaar, toetsen als drums. En het is niks geworden. Want ze houdt van haar moeder die haar broer vermoord heeft. Jezus mijn Christus. Dus mijn kind wil mij niet meer zien. Want ik heb haar leren lezen. Ik heb haar leren rekenen. Onze weiter, onze fort. Hè? En ze wil me niet meer zien. Oké, it's a cool. Mijn dochter heeft als taak om mij te bellen. Dat hebben we ook afgesproken. Dat ik tegen mijn dochter zei, ik bel je niet meer. Ik sms je niet meer. Ik e-mail je niet meer. Andere dingen ook niet. Ik hoor van jou. Als je respect hebt voor degene die jou heeft leren lezen, heeft leren schrijven, heeft leren rekenen, heeft leren zwemmen. Als je daar geen respect voor hebt, mijn dochter, fuck you. Letterlijk. Niet dat ik haar ga neuken, want dat wil ik niet. Als ik mijn dochter ga neuken, dan kan ze een kind krijgen. En het is geen goede moeder. Klaar. Het is bijzonder hoor, om te ontdekken hoe het leven in elkaar zit. Hoe eenvoudig het is. Eigenlijk. Er is geen vrouw die deugt. En de acceptatie van die omstandigheid. En dan creatief blijven. Want dit is een creatieve uitzending. Of niet? Ja?
Mensen in mijn omgeving die weten de voornamen van degene waar ik het over heb. Maar dit was toch creatief, of niet? En ik ben blij dat ik al bijna 60 ben. Dus ik mag... Ja, ik mag morgen dood. Heb ik een 5,9. Zo dadelijk word ik 59. 5,9 is afgerond 6. Dat is voldoende. Ik maak me nergens zorgen over. Ook over mijn atheïstische, katholieke, communistische dochter. Ook niet. Zij doet me lekker haar best. Zij heeft me nooit gevraagd. Nou, geen vraag, geen antwoord. Je bent zo idioot dat je geen vraag hebt. Mijn dochter is een Mongool. Een onwetende. Ja, Mongool is een scheldwoord. Een spleetoog. Onwetend. Een infidel. Ja, wist ik veel. Ik heb geprobeerd om mijn dochter een pagina van de Bijbel te laten lezen. En zij zei tegen mij, fuck you. Oké. Dan zijn we klaar. Is dat mijn probleem? Ja, Perry, je had beter moeten nadenken voordat je je pik stopte in de kut van de moeder van je kind. Daar heb je een punt. Maar dat wist ik toen niet. Ja. Ik was nog niet zo strak als nu. Nu ben ik strak. Nu neem ik geen genoegen meer met bullcrap. Het is afgelopen. Iemand die een mens vermoord heeft, is een moordenaar. Dat heet taalfilosofie. Je hebt gemoord, dus ben jij een moordenaar. En in de Bijbel staat nog heel voorzichtig, zij, gij zult niet doden. Maar dit was moord. Dat is een stapje verder. En mijn dochter die huilt met die moordenaar. Nou, dat is haar ding. Niet mijn ding. Daar neem ik afscheid van. Punt. Ik praat er geen Frans of zo. Maar ik praat wel Hamburgs. En als Hamburgs, zag ik. Tjus. En dag, lieverds.